best, jongen? Goed. Mooi. Nou, mag je eens even opletten. Gaan. Nou, best al even de burgemeester van Waardhoek. Hoe is dat? Ja, leuk. Dat viel goed er net aan. Ja. Hey, als dat wat ierpenjes zo is, dan mag je even bedenken wat zo'n ierpenje was. Wat is ook eens hier? Ja, dat weet ik niet. Een museum. Museum. Bijvoorbeeld een hij speeltuin of zo. Nou, speelt u. Hierbij open ik de snijschool. Nou, daar gaan we. Op. Dit is de opening van het Nijgebouw Monkey Town 12.0. Ja. Lukt net echt. Nee. Ja. Hierbij open ik het nieuwe vliegveld. Deze speeltuin is geopend. Hoe is het om burgemeester te wezen? Net zo noffelijk. Net zo nog, waarom net? Elke dag een vergadering. Ja, dan met vergaderingen, dan met gebouwen opening, met lenses uitrekken. Onder een grote tafel en dan zie je de vergadering is geopend. Oké. En heeft er niks een hamer in de hand? Ehm, Ja, bij deze is de vergadering geopend. Pauw. vast. En mag besluiten nemen? Ja. Wist u wat de grootste gemeente is van Nederland? Van Amsterdam. Amsterdam. En de grootste gemeente van Friesland? Jouwert. En de grootste gemeente van Grains? Greens. Denk ik. En de liedste gemeente van Nederland? Skimmen ik eigen, toch? Skimmen. Skimmen, ik echt goed wat van die wezen? Ik denk het net. Nee. Het zou wel leuk wezen om nog een vrouwelijke burgemeester te krijgen. Nee, het lijkt mij echt niet leuk. Nee. Wat zou je dan willen worden? Profvoetballer of zo. Dierenarts. Dierenarts. Iets mooie landbouw. Oké. Kun je ook goed voetballen? Ja, wel. Mijn man komt bij me en die zei van... Laat een heel kwart verhaal worden, hè? Pieter, worstel, ik ben een burgemeester worden. Zei ik, jawel, dat wil ik wel. En dan moest ik Maxima roerleider terug squallen. Ja, maar in nep. Ja, en toen zei die vrouw van, ik kan maar hier winnen. En toen zei die, dat was Pieter. En dat was toen een heel mooi moment. Ja, dat ik wel wel. En nu ben je toch weer een burgemeester? Ja. En was dat letter dan ik weer, burgemeester? Ja? Hoe was dat bereiken dan? Nou, gewoon eerst zelf wat werk doen en dan dat ik me soort van opmeld bij van ik wil wel burgemeester worden. En daarna misschien wat nog wat oors. Ja, wat was dan meer weer dan? Piloot. Piloot. Dus je moest en burgemeester worden en piloot. Ja. En een Vleenveld iepenje. Nee. Ja, dat zoek ik trouwens ook wel willen, ja. Ja. Dat lijkt me wel heel leuk, alleen dan moest het wel op mijn naam staan. Ja, maar dat op die naam zien, dat snap ik wel. En is er een heel soort deelvertje? Ja, hopelijk al. Vond je dit filmpje nou extra leuk? Druk dan op het tomke.